het personeelsbeleid? Want jullie hebben natuurlijk een heleboel mensen, vaste dienst en variabel. Hoe doe je dat eigenlijk? Variabel, vast, de verhoudingen en de opleidingen daarin? Ja, wat wij doen is dat wij 80% van onze medewerkers hebben een vast contract. Ja. 10% van onze medewerkers hebben een tijdelijk contract en dat groeit door naar vast. En dan zie je met natuurlijk verloop dat we het redelijk in stand kunnen houden. En 10% van ons personeel is uitzendkracht. En daarbij kunnen we de seizoenspatronen die wij in het jaar hebben, want we hebben het toch te maken met natuurproducten, kunnen we die seizoenspatronen kunnen we opvangen. En op die manier zijn we heel goed in staat om mee te golven op de dagelijkse flexibiliteit die genoodzaakt is. Dat betekent ook dat mensen bij ons die 's morgens wil werken, die werken met een soort saldobank. Elke week krijgen ze hetzelfde salaris. Maar de ene week werken ze er meer uur voor als de andere week. En dat betekent dat je dat aan het eind van het jaar komt er ook weer op nul uit. Dat houden we keurig netjes bij. Daarnaast is het zo dat wij vooral bezig zijn met de interne opleiding. Mm-hmm. We hebben bij de start van Plantion iedereen een EVC-traject laten volgen en een mbo-opleiding verzorgd. Ja. Wij proberen eigenlijk altijd met ons personeel eerst intern te zoeken naar nieuwe kandidaten voor een bepaalde job. Dus we laten doorstroming heel veel plaatsvinden. En we zijn voortdurend bezig met het opleiden van ons personeel. Daarvoor reserveren we 1% van onze loonsom elk jaar voor collectieve opleidingen. Ja. En daarnaast kunnen mensen individueel ook aanvragen doen als ze zeggen van nou, ik wil me graag bekwamen in het Duits of in het Word of in Excel of in andere programma's. Dan is dat mogelijk. En op die manier proberen wij mensen steeds weer aan te scherpen en fit te houden en duurzaam inzetbaar te houden voor de toekomst. Want uiteindelijk verandert onze sector voortdurend. Ook de middelen veranderen voortdurend. En dat betekent dat je bijgeschoold moet blijven om uiteindelijk ook actief te kunnen blijven in het werk. Talen is ook wel belangrijk. Wordt dat gestimuleerd? Ja, wordt zeker gestimuleerd. Wij hebben in onze klantenkring een grote groep Duitsers die actief bij ons is. Dus de Duitse taal moet onze mensen gewoon machtig zijn. Ja. En aan de aanvoerderskant hebben we heel veel te maken met Engels. Dus wij hebben Engels, Duits en Nederlands. Dat zijn echt onze voertalen die we eigenlijk alle drie even gemakkelijk spreken. Oost-Europese landen ook? Ja, maar die maken wel gebruik van of het Engels of het Duits. Dus wij spreken wat dat betreft niet het Russisch. Maar Engels en Duits kunnen ons heel goed meten. Merk je ook zeg maar verloop van het chauffeurs dat meer Oostbloklanden worden? Of? Dat valt in onze sector nog wel mee. Over het algemeen er zitten wel veel Polen tussen. Als je die onder Oostblok schaart, dan merk ik dat wel. Ook in de zeg maar actieve kwekerijen wordt veel gebruik gemaakt van Poolse pols. Oké. Okay. Nou, dan zie je dus hoe dat de maatschappij aan het veranderen is voor een deel. Correct. We gaan luisteren naar een prachtig nummer van Coldplay. Hier is Viva La Vida. Luister naar de visie en missie van uw ondernemers.